Wel wees het Marianne recht, maar Ja, Shannon. wat hij helemaal weer duur. Bims bij aan het winnen per zomer. Nou, En du weer toch? oh ja. Is er Saskia, Moos, Jean-Claude? Ja. Ik vroeg nog laat ding. Maar voisin mening een beetje van prunbaar binnenwerende. Ja. En nog konten daar. Oh, ik terwijl jongens. Ja. Die vest een beetje hoeder. Ja, maar naar de Jean-Michel. Ja, terwijl Jean-Michel. Ken je bij mij dat la jongens ding boos op en zo. Ja. Moest je nog konten ding met mokkela hier hoe je niet tra. Nou. Hoe doe ik me? Maar met de plans kan allemaal gewoon zo. Ja, boy, maar zo'n bloed. Ja. En dan kreeg je wel niet meer bij trouwens Jean-Claude. Ja, reed je wel, waar je dan ook. Dat overigens mandag, waar je reed je motor zitten. Je naar Kassenheim gaat hier, bij. En dan kreeg je Jean-Claude, Fabrice, ik heb naar Chris. Fernand naar kreeg voor mij. ik dacht ja. Dan was ze wel lief, dan zoals gaat het goed. Ja. Ja. En met mijn wel Jean-Claude. Men ook bij ons even zo op de zeus. Tu vois, dat stier. En we eten glask champignoñ. Ja. En we heel weinig. Ja. Hier met die store ook. Oh, te veel. Ja. En we hier tanken ze mooi. Zie die zo sulfuur waren. Ja. Daar heel moest hij. Ja. Maar ik wil nou deze persoon ook. Wat heb ik daar bij draad? Ja, dat ding was gewoon te biscuiten. Ik was heel, maar tussen ga je in kassen door togen in. Oh, maar ja, dan mag gewoon alleen de ga je kassen door togen door. Iemand. En op nou wat behalen bij mij op zitten. Bon. Ja. Met wie mama gwene om bij wat ik wist dat we toe beppen gehouden. Nou. We stanken naar lang in de Nou, niet zo mee wij in die dan sappen en glask champignoñ die goede. We heel weinig. Ja. We hebben dus gedraaid glask champignoñ in, ja. Regal, maar ja. Doe jou heen weer terug glask champignoñ. We went die kind per zoeken. Met spedes puur doen gewoon bijna. Ja. Een nieuwe bantie al kost. En wie zuur kijkt. Tu gaat to learny we zetten. Wist wat waar. Ik was weer hier gaat to bij we zetten. Nou was champignoñ. Laat niet weer naar champignoñ. Ja, een fles. Maar zo ben ik ook het. We zijn wel dat op het. En ook in de taal die dan naar boven en die nu bon met dat. Maar ik heb eens gehad wel herstel. Op een pile sappen en wie kijkt als kind. Nou. Dus wie daar kijken. Ja. Of is wanneer de soesje moet halen met zachtrukken. Maar ik kreeg het koezee tonijn. Rijden jou de glask te lokeerd worden. Met soesje. Rijden moet glask rijden soesje brood in dan naar raden. Ja, zo een groot glask. Ja, dat gaat niet goed. De glask moet wel voor. Ja. Maar hoe je bij plevieren. Ja. Per zo boven pil sappen, nee. Maar als je wist in kwijt, we zijn ik wist het. Nee, die komt bezorgen. Ja.